Jenny, kijk dat dan. Running from the sky. Waar ben je? Lekker kijken gaat. Nee, Michiel. Ja, ja. Ja, hij was op duur aan het zetten. Veel in dan wij. Knop. Heel knop. Jullie hebben het. Nee, maar is jouw zo niet geweest jij? Mijn zussen zijn absoluut net zo goed. Nou, ik ging bijna ik weet nog dat ik ben de laatste. We hebben hetzelfde kijk erop. Twee oude video's. Waarvan Kika echt XCM mensen. En de jongste zoon. Nee, maar ik heb Kika is van 2000. En jij van 2005. Ah joh. ik heb een zus uit 2009. En een zus van 2009. Ja. En? Gevarieerd. Deze hebben ze echt heel kort gehaald. Tuurlijk. Maar, en wat is het daarvan? Ja, weet je begrijp dat wel. Ja, heel leuk. Ja, kijk, ze zijn erbij. Maar ze snappen natuurlijk niet dat het zoveel drinken is. Maar goed, dat begrijp ik ook niet. Maar nee, maar kijk, maar jij snapt het wereldje en zij, zeg maar, ze snapt het principe. Maar het gaat wel een soort dingen zijn. Is Dat doe ik gewoon alles voor haar en dan zei ze. Dat doe ik gewoon alles voor haar en dan zei ze.
samen. Nee, zeker niet. Nou, die wordt door... Zo weet dat? Also, Johnny. نسأل قلنا تبريك كيف نسألوا نسألوا جرى Nee, zeker niet. Nou, die wordt door... Zo weet dat? Also, Johnny. نسأل قلنا تبريك كيف نسألوا نسألوا جرى